De waljekoeken, krentenballen en appelflappen. Ook dit hier waren alle waljekoeken weer kritisch in het licht houden. Dit hier net toch het AD, maar toch een onafhankelijk testpanel. Die komt tot de conclusie dat de waljekoeken bij het Museumplein in Drachten de minste binnen van Friesland. Maar de waljekoekenbakker die loopt haar daar net een soort van aan. De klant die bij je komt en weer terugkomt, dat is het belangrijkst. Want die proeft en die vindt hem lekker. De smaak is natuurlijk voor iedereen verschillend. Je weet nooit niet, jij kan een heel andere smaak hebben dan een ander. Bij mij komen klanten die houden van een niet vette oliebol. Daar hou ik zelf ook van, dus daarvoor maak ik dat het. En ja, je kan ook van een hele vette houden, ja, dan moet je ergens anders weer heen gaan. Ik vind ze lekker luchtig en het vet komt niet op, dus dat betekent dat het vet gewoon echt goed is. Dat betekent dat het vers is allemaal en daar hou ik van. Gebakcrème Akkerman in Bolzert is dit hier de beste. Ze winnen tegen verrast maar de prijs. Ja, super. Dat is een kroon op ons werk. Misschien wel omdat we het gewoon simpel houden. We voegen niks anders toe dan alleen suiker, zout, water, meel en gist. Zakje suiker erbij. Als je het Bolzert komt, dan moet je oliekoeken eten. Wij binnen oliekoeken, dus dan moet je het ook eten. No? Ja, dat is gewoon heerlijk. Lekker.